Stevige vrieskou en een snijdende wind op de bouwplaats voor de nieuwe rechtbank in Zwolle. En toch wordt er gewerkt. Alle openingen in het gebouw zijn afgeplakt en met extra verwarmingen wordt de vorst buiten gehouden. Dit kost een hoop geld, ja. We halen de warmte eigenlijk uit de onderliggende parkeergarages, omdat er natuurlijk al een voorverwarmd is. Dan verwarmen we wat bij met wat brandstof en dan verwarmen we de rest van het gebouw. Ja, het kost wel wat energie, maar ja, niet wat doen kost ook geld. Een redelijk comfortabele werkomgeving dus nog voor deze bouwvakkers. Maar dan de volgende bedrijfsgroep, de glazenwassers. Die staan echt op de tocht. En dat met blote handen. Nee, wanten, dat werkt niet echt met glazen wassen. Klein beetje antivries, een beetje zeep. Ja, en heet water natuurlijk, hè? Zonder de adres te doen. Dit is een keukentraapje, een beetje onderkantjes, dat gaat prima. De glazenwasser sopt door. De marktkoopman top door. Tenminste, zo lijkt het. Weinig publiek betekent weinig handel. Echt leuk is het niet. Waarom is het niet leuk? Omdat je niet druk bent nu. Heel veel mensen die blijven thuis met dit weer natuurlijk. En terecht, zo, als ik hier niet moest zijn, bleef ik ook thuis. Daar gaat het niet om. En dat is dan weer de keerzijde. Dan is het weer om ze te kopen. Maar dan komen de mensen niet op de markt om ze te kopen. Ben je mooi als mutsenverkoper in Aap gelogeerd dus? Ja, in de Monkey Cap gelogeerd. Je moet niet zo paniekerig erover doen. Het is toch lekker gezond weer. Niks mis mee. Even doorbijten. Vanmiddag lekker warm badje. Niks aan de hand. En daarna de weekaanbieding aan de voeten. Dan is het best vol te houden.